Angeline heeft een hele hoop lifters. Vanuit Ghana zijn we via Burkina Faso en Mali naar Senegal gereden. Daar kwamen we in Tabacounda en zijn daarna zuidoostelijk naar het park Yokolo Koba gegaan. Toen zijn we verder naar het westen gereden, naar de hoofdstad Dakar. En tenslotte hebben we Saint Louis in het noorden bezocht. Op weg naar Yokolo Koba zien we een vrattenzwijn aan het fourageren. Hier zit een familie bavianen. Een enorm termietennest van 7 meter hoogte. De centrale pijp dient voor de ventilatie. In tijden van droogte rest zo'n vervuild meertje waarin alle krokodillen zijn samengedreven. De bateleur is een Afrikaanse roofvogel. Op zoek naar chimpansees, maar we vinden alleen maar hun slaapnesten. Dit is een toucan of neushoornvogel. Een praatje onderweg. De kippen worden levend vervoerd. We rijden naar Dakar en bezoeken vlak voor Dakar het Bandia Wildpark. Een omheind park waarin alle in West-Afrika voorkomende dieren zijn ondergebracht om ze te beschermen tegen uitsterven door de jacht. We worden begroet door de vervetaap en struisvogels. Ook zitten hier zwijnen zo tam dat je ze in het restaurant kunt opzoeken. Ja, maar als een ding een drink al neemt, kijk maar, ze staat het niet mogelijk. We hebben een mannetje die nog niet zo verrikkelijk groot. Voor het restaurant is een meer met veel krokodillen en andere dieren. Via de open bek koelen ze zich in de hete zon. Ja, heel koel. De gemaskerde kieviet. En kijk daar dan. De kwak, een reigersoort. De gevlekte ijsvogel. De grote zilverreiger. We maken een safari-tocht door het park. Er staan enorme baobab- of apenbroodbomen in het park. Hij gaat mooi door zijn bootje. Ja, komt hij beter bij de grond. Een gier. Heb je gisteren die groep gieren gezien? Ja, bij die koe bij de plein. De Maasai-giraffen laat zijn vacht schoonpikken door een vinkachtige. De Abessijnse bijeneter is prachtig gekleurd. De Roan-antiloop. Dit zijn impala's. Hier zien we cobra's.
een waterbok. Zebra's. Struisvogels proberen door onze autoruit heen te komen. Hallo. Een lens is niet lekker hoor. Dit zijn de jonge struisvogels. Een eekhoorn. Het park heeft twee neushoorns. We vinden ze allebei. Een landschildpad kruipt er ook rond.